Pranger-Rosier-installaties met onder andere een vestiging in Dokkum wordt oernaam toch Unica. Het komt erop del dat de oordielen van de families Pranger en Rosier verkocht binnen onder het bedrijf uit Hoevelaken. In eerste instantie verhoort er van de meewerkers en de directie net een soort. We hebben zelf nog net heel veel reacties van het personeel gekregen, omdat we hadden een mededeling via een videoboodschap dwaamatten. Een gedeelte van de mensen werken thuis, een gedeelte van de jongens die zit op de bouwplaatsen of die zit bij de klanten. Maar de reactie die we gewoon hebben, ben vanzelf meest even verrast. Het komt sommigen hoe het met. Je werkt je 20, 34 hier bij hetzelfde bedrijf en in één krijg je ook nice. Maar op het moment dat je de kans krijgt om het al even door te lezen, stiet iedereen er eigenlijk wel positief in. De oername budget net dat de namen Pranger-Rosier-installaties op korte termijn verrooien zal. Ja, je werkt je bij een bedrijf en daar ben je trots op, daar ben je grutskop. Dit bedrijf hebben wij ook grut maken. En als dat dan Samarinien van namen verhoort en onze eigenaar krijgt, ja, dat doet wat maar meestal. Dus daarom ben ik er heel blij mee dat ik Unica inshot dat deze naam belangrijk is voor het bedrijf en voor de regio en voor de meesten. Het bedrijf is in de laatste jaren bot groeit. Om die groei uit te verrijden komt deze oername er goed uit. En binnen wat meer opties. De groei tot nog daar is vooral door optimalisatie komen. En de organisatie die het nou op een manier dat we eigenlijk de volgende stap willen maken met meer mensen. En dan zit er echt nog een flinke groei is er mogelijk. Zowel qua kennis en qua diepgang als qua omvang. Maar het belangrijkste is dan het vinden van mensen die voor de installatietechniek kiezen willen. En dat is voor de hele installatiebranche dat de allergrootste uitdaging voor de komende jaren.